Leuk zeg, een brilletje. Oh, moet je kijken. Paul, wat veel mensen niet weten, die kijken naar die bril alleen, maar moet je kijken naar dat dashboard. Dat dashboard is zo anders, zo afwijkend. Dan kan je eigenlijk in één keer zien dat het een echte bril is. De meeste brilletjes die zijn gemaakt. Die zijn, hebben ze de achterkant uitgehaald, er is een brilletje ingezet. Maar deze is vele, veel leuker. Mooi niet? Ook de kleur is hartstikke goed. En ik weet niet of we het zien kunnen. Maar als het goed is... Nee, even, moet ik even aan de andere kant kijken. Ja, het raam is open. Ik wil namelijk even naar het gaspedaal kijken. Want ook dat is een heel bijzonder dingetje. Kunnen we het zien? Ja, als je goed kijkt zie je dat het gaspedaal een rolletje is. En niet echt een gaspedaal. En dan zie ik nog iets heel bijzonders in deze auto. Hij heeft gas. Een luchtgekoelde auto op gas. Dat is een gedoe. Dan moet je met een warmtewisselaar gaan werken en dergelijke. Dat ja, is mooi, echt he? Een enorme, mooi, enorm gedoe. Nee, ik vind niks. Nee? Nee. Mooi? Gas moet je op koken, maar niet, maakt niet uit. Nee, het zit er niet in hoor. Nee? Oké. Waar is die dan voor? Ik zou het doen, maar op een gegeven moment had ik toch het verstand. Ik denk, ik moet het maar niet doen. Oké. Ja, heel verstandig. Maar waar is het schakelaartje dan voor? Wat zeg je? Waar is het schakelaartje dan voor? Nou, dat hoorde er officieel dan in, hè? Dat hoorde ook bij die opbouw van de gasinstallatie. Ah ja, dat hoort bij de gasinstallatie. Ja. Je was er al aan begonnen. Ja, maar op een gegeven moment dacht ik van het moet maar niet. Nee, dat lijkt me ook verstandig, want dit is inderdaad niet zoals het wezen moet. In mijn hoofd kwam het op een gegeven moment toch niet voor elkaar. Ik denk, ik moet het niet doen. Goed, ja, wijsheid komt met de jaren. Ja, hartstikke mooi. Ja. Ik vind hem hartstikke leuk, super origineel. Met de kleine teurtjes, ja. met het rolletje, het gaspedaal en dat prachtige dashboard. Nou, als de vraag gesteld wordt, wat heb je liever, de vrouw of de auto, dan geef ik daar geen antwoord op. Nee, hè? Nee. Nee, dat moet je, ja, eigenlijk heb je nu al het antwoord gegeven. Dus ik denk dat je slaapt op de bank vannacht, denk ik. Goed. We staan tegen het licht in het film. Kun je hem even open doen voor mij? Ja hoor. Even benieuwd. Dat is goed, het is een 1100. 1100? Oh nee. Even kijken. Oh, dit is een mooie. Kijk eens even, Paul. Mooi, hè? Oh! Dat is mooi. Dat is echt origineel dan. Ja. Een D-motor, 1200. Dus de originele motor is het dus niet, maar dat heb je wel gezien. Dat zie je wel, het is niet de originele motor. Maar dat maakt niet uit. Nee. Het gaat erom dat het functioneert, weet je. Ja, precies. Het maakt uit als je hem laat taxeren of wat dan ook, maar verder helemaal niet heel relevant. Ik moet eerlijk zeggen, ik heb jaren niet gereden, want je hebt zo'n auto. Ja. Op een gegeven moment werd ik wakker en ik denk, nou is het gebeurd, ik ga rijden met die auto. Zo en niet alleen met dit soort dagen, altijd, ever. Elke dag rijd ik. Dagelijks vervoer? Ja. Nou, kan. Ja. Zijn ze voor gemaakt? Dat bedoel ik. Super, nou wordt leuk. Ja. Hey, hartstikke bedankt dat wij even mochten kijken. Succes ermee. Ja, je ook. Veel succes ermee. Een Weermachts-Opel. Ja. Ja. Maar ik ben het type kwijt. Ik dacht een Laubforce, maar dat is hem niet. Kubel? Ja, Super Six. Super Six, dat was ik. Dat zocht ik. Ja, dat is dus de burgeruitvoering in Super Six. Super Six. En hij is omgebouwd naar Kubel. Door de Duitse herstellers. Oftewel de schadeherstelbedrijven. Ja. Toen in Holland waren er iets van 25-30 schadeherstelbedrijven, grote bedrijven, die bouwden dus gewoon de burgerwagens om naar Kubelwagen. Okay. Ze werden door het leger geconfiskeerd. Ja. Heb ik even van de weg gehaald en naar het bedrijf gebracht en omgebouwd naar Kubel. Ja, ja, want dat zag je in Amerika ook. Deze de Amerikaanse auto's die zo van de band geplukt werden en omgebouwd werden voor legerdoeleinden. Maar deze is, wat is het bouwjaar van deze? 37. Nee. Ja, toen was er nog eigenlijk geen sprake van de Tweede Wereldoorlog. Nog niet echt, maar in Duitsland waren ze wel met de voorbereiding bezig. Ja, ik kan wel zeggen, ja. Vanaf 33, hè? Ja, inderdaad. Ja. Ja. Dus oom Adolf was al flink aan de macht, hoor. Ja, die had het inderdaad. Maar wat mij opvalt is dat ze hebben ook echt alles in die oorlogs... economie gestopt, hè? Dus niet alleen Opel, maar ook DKW, Mercedes. Ja, alle merken allemaal werden van de weg gehaald, maken niet uit. En overal maken ze kubels van. Ja. Van Mercedes, Horg. Horg waren stafwagens vaak, hè?
Ja, maar gewoon vrachtwagens ook, alles werd omgebouwd. Ja. Okay, je ziet, als je de boeken daarna kijkt, je ziet de meest vreemde bouwsels hier rond rijden dan. Dat is zeker zo. En met vierwielbesturing deden ze ook al aan. Ja. Dat echt daar verbaas je dan over. En daar hebben wij heel veel documentatie uit gehaald. Want weet je, waar we mee aan het werk zijn geweest is een foto en een tekening. Ja. En dat is het enige wat we uiteindelijk hadden. Okay. Nou, dan is een hele, hele prestatie. We weten van één af, die staat op in Tsjechië, op in Rusland in het museum. En verder weet ik geen ander af. Ik heb ze ook nog niet eerder gezien. Ja, bij die meneer, maar verder inderdaad niet. Het is heel zeldzaam. Hij heeft ook iets besmets, hè? Want er worden wel Amerikaanse voertuigen, Engelse voertuigen worden geconserveerd. Maar Duitse voertuigen, ja, dat is toch. Ja. Dat was de vijand. Ja, en als je dan toch ziet dat er technisch heel veel hele bijzondere dingen aan zitten. Het lijkt een mitrailleurmagazijn. Nee, gasmaskers. Een gasmasker, natuurlijk. Gasmaskers. Bij de BMW zitten voor een mitrailleur. Een BMW. Nou, gaan we even naar de BMW en de motorfiets kijken. De kettingzaag. De Duitse kettingzaag. Inderdaad. De troonhouders. Ja. Maar gelukkig geen echte mitrailleur, want dat mag niet, hè, geloof ik. Nee, helemaal je mag een onklaargemaakte. Ja. Ik kon ooit een paar jaar terug kon ik een hele partij kopen. Ja. Helaas, niet gedaan. Ja, daar moest een behoorlijk bedrag voor, maar die waren allemaal nog. Er kon nog mee geschoten worden. En dan moet je dus uiteindelijk, ja. Dat zijn dan Smeissers, denk ik. Nee. Mauser? Nee, Mauser is het gewoon. Oh ja, Mauser, handvuurwapen. Ja. Nou, ze zien me weer, ik heb geen verstand meer. Ja, het is ook wat. Hè? Krijg je nou nooit negatieve reacties als je hiermee op pad bent? Nooit. Nee? Nee. Nooit. Nog nooit gehad. Nee, oké. Okay. Nee, ik weet van iemand die heeft zo'n Zündapp gespan, maar die durft er eigenlijk niet eens meer mee de weg op, eerlijk gezegd. Nee, we hebben nog nooit wat gehad. Oké, nou dat is fijn.